Hallo, wat ga ik deze vlog laten zien? Ik ga voorbereidingen treffen voor het aardappelenpoten en nog een beetje landwerk. En aardappel behandelen tegen rhizotonia, dat is een schimmel, een lakschurft, zodat de aardappels straks blank geoogst kunnen worden. Ik wil jullie iets vertellen over waar dat ik die knollen nou mee behandel. Jaren terug gebruikten ze diemenin in het zwembad. Dit is een algedoder. Wat staat hier allemaal op? Gevaarlijk voor oppervlaktewater. Gevaarlijk voor huidirritatie. Pas op. Waar behandel ik nu mijn pootgoed mee? Met Monarch. Een schimmelbestrijder. Geen gekke tekens. Wat voeg ik nog meer toe? Aleo Leaf, een biostimulant. We gaan beginnen. Dit knollen behandelen, dat doe ik anders dan vorig jaar. Nu spuit ik met een holle kegeldop 1 liter vloeistof per ton aardappelen in de val van de aardappelen boven in de kist. Voordeel hiervan vind ik makkelijk schoonmaken en geen versmering. Ik heb heel veel kleine partijen en alles blijft droog. Nu laat ik zien hoe ik het vorig jaar gedaan heb. Zelfde lijntje, alleen hier gebruik ik een schijfennevelaar. Het nadeel hiervan vind ik dat alle aardappelen over natte rollen heen lopen, dus kans op versmering van bacteriën. Waar geven jullie de voorkeur aan? De schijfennevelaar of de holle kegeldop? Het pootgoed hebben we allemaal uit de koeling gehaald en allemaal gecontroleerd en behandeld. Het staat hier nu in de doorwaairuimte om over een week te kunnen beginnen met poten. Nu heb ik vorige week de bieten gezaaid. De trekker hangt nog steeds voor op een koppig en achter op een koppig. Maar ik wil ook nog kunstmest strooien op de bieten. En deze trekker die moet toch op smalle wielen. Dus we gaan over tot actie. Nou, het bandenwissel is gebeurd. De smalle wielen zitten erom. Kunstbestrooi zit erop. Kas heb ik in de bak gedaan. De wind is weggezakt. Dus ik ga kunstmest strooien op de bieten. Nou, dat bietenzaadje dat doet nog niet veel. Het is te koud. Het ligt wel mooi vochtig. Kunstmest ligt er bijna op. Ik rij nu 1,6 meter vanaf de kant. Daar gebruik ik hier de limiter voor. Die buigt de stroom kunstmest buigt die af, dat die niet verder dan 6 meter komt. Laatste baantje naar voren. Ik strooi 300 kilo kas per hectare. De stokjes voor de spuitsporen gezet. Bodemherbicide spuiten. Toch de uien maar even spuiten met bodemherbicide. De grond is mooi vochtig. Dat is nodig voor bodemherbicide. Dan wordt het goed opgelost in de bovenlaag van de grond, zodat de kiemende zaadjes van het onkruid kapot gaan. We spuiten maar 1 liter stomp per hectare. Dat is net zoveel als de inhoud van 1 pak yoghurt. Nou is het niet zo dat wij zomaar wat raak spuiten.
Ten eerste moeten we natuurlijk gewoon een spuitlicentie hebben om te mogen spuiten. De spuit waar ik nu mee rijd is een redelijk geavanceerde spuit, ook met GPS erop, met sectieafsluiting. En die spuit die moet ook om de aantal jaren nog gekeurd worden. We krijgen onder andere advies wat we eventueel zouden moeten spuiten. En dat bepalen we dan uiteindelijk ook nog zelf of we dat gaan doen of niet. En ik ben nog niet zo ver dat ik helemaal niks ga spuiten, maar wij spuiten hele lage doseringen. Als ik nou niet ga spuiten, dan moet ik straks met een lichtbed hierdoor met mensen om onkruid eruit gaan trekken. Die mensen die moet je ook nog kunnen krijgen. En degene die naar dit filmpje kijken en die helemaal tegen dat spuiten van die gewasbeschermingsmiddelen zijn, die nodig ik dan nu uit om bij mij te informeren waar ze terecht kunnen om een dag op een lichtbed te liggen om onkruid te trekken. En nadat ze dat een dag gedaan hebben, dan wil ik nog wel eens vragen hoe dat ze er dan over denken. Wij spuiten niet zomaar wat raak. Alle middelen die wij spuiten, die zijn uitvoerig getest. En het zijn allemaal toegelaten middelen met allerlei veiligheidsvoorschriften en veiligheidstermijnen. Het gaat hartstikke mooi, dat spuiten nu. Op vochtige grond, dat is de ideale omstandigheden om bodemherbicide te spuiten. En windstil, geen drift, dus er waait ook niks de sloot in. Alles komt gewoon op de grond. Ondertussen gaat het Big Bags vullen gewoon door en het aardappels afleveren. We zijn bijna alles kwijt. Gisteren de kunstmest gestrooid op de suikerbieten. Vanmorgen vroeg, omdat het zo mooi windstil is en vochtig is opgetrokken, bespuit ik het bietenland ook nog met een bodemherbicide. Het is prachtig stil weer. Nou, het gaat echt super. Geen nevel. Alles komt op de grond waar het terecht moet komen. Als we gaan aardappels spoten, dan zijn we op verschillende locaties bezig. Daar hebben we altijd een wagen in gebruik. Die wagen was de bodem van kapot. Daar heb ik samen met mijn broer Jan nog even nieuwe bodem opgezet, eind van de week. Op de wagen nemen we mee water, calcium, microgranulaat, de kantelaar. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat we de volgende vlog aan het aardappelspoten zijn.